Bueno, deze pokoe is van die rode man van onze band. Twee. Scoopaudo! Scoopaudo! Sumagiro lang pala kami. Sumagiro lang kami. Extra bonito. Mike, sobrang kabel. Dua din. Focus mo yun rin! Focus mo rin! Hier in Nederland doen af en toe ook zon. Dat gaat niet weg. Kijk, hier heb je niet alleen Surinamers, je hebt Nederlanders, je hebt Amerikanen, je hebt Pakistanen, je hebt Japanen, je hebt inheemse. Kom je weg. En ik ben fully Surinaams. Ja, laatste minuten van mijn optreden. Ik wil niet meer in de tent staan. Ik sta niet buiten de tent. SBS, jullie kunnen de tent. Ik wil op de focus op de televisie draaien. Rollen Mensen, luisteren jullie even. 5 augustus. 5 bestaat teken 12 jaar. Hebben we een feestje in Rono. Hoera! Wat is er
What house are you? Information, no? There's a... Okay, there's a lesson, tayo focus na namin information. And mga bro, ikaw bakit mo yung exuking bro nito? Ikaw bakit sila kayo? Ay, masala kayo kaya dito eh. Ano ba information famous? Awal di information dito. Makimulit asin. Makimulit asin. Ano, may sinulat naman eh? Tuyate! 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 Pati ka mo siya eh! Lulus pa! Lulus sa uwan!